Ik ben Gerrit Breedtler, neemt naar mijn omke Gerrit. Gerrit en Johannes Breedtler binnen bijna op 4 augustus 1926 in Enschede. De jongens waren volwassen in de oorlogsjaren. Toen de bevrijding West wie en het leven werd een normale draaien in mijn moest wie de Nederlands-Indië. Uws jongens, zo hier dat 150.000 mochten voor God, de koningin en vaderland een naaie oorlog in, al hier dat oors. Politionele acties. Gerrit was deersketten en leidt al meer dan 65 jaar te wachten op de jongste dag. Indië wie het trauma opsluiten in uw huid. Zijn finale bevrijding kwam in de nacht van 4 op 5 mei 1996 doet er verstoor. Zij is 5 mei voor mij ik een dag van bedenken worden.